Het is voor mij als waarnemend directeur een eer om hier te staan namens het kabinet van gevolmachtigde minister van Curaçao en namens de organisatoren en u welkom heten bij deze Caribische markt met als thema Schreeuw naar vrijheid. Wat een indrukwekkende titel. Met een luide schreeuw naar vrijheid verbinden wij vandaag onze stemmen met het verleden, het heden en de toekomst van het Caribisch gebied binnen het Koninkrijk. Wij omarmen niet alleen de diepe wonden van het verleden, maar ook de levendige vitaliteit van onze cultuur, culinaire keuken, muziek en kunst die onze regio zo uniek maakt, zelfs binnen het context van ons Koninkrijk. Door deze schreeuw naar vrijheid verbinden wij ons niet alleen met de geschiedenis en cultuur van het Caribisch gebied, maar ook met de gedeelde waarden van vrijheid, gelijkheid en rechtvaardigheid die de kern vormen van het Koninkrijk. Wij erkennen dat er nog werk aan de winkel is om de erfenis van het verleden aan te pakken en te streven naar een toekomst waarin wij als inwoners van het Koninkrijk volledig tot ons recht komen. Dames en heren, laten wij deze schreeuw naar vrijheid aangrijpen als een kans om samen te komen, te reflecteren en te vieren van wat ons verbindt als leden van het Koninkrijk. Laten we onze stemmen verheffen en onze harten openen voor de rijke diversiteit en schoonheid van het Caribisch gebied. Terwijl wij samenwerken aan een toekomst van gelijkheid, rechtvaardigheid en inclusie voor ons allen binnen ons Koninkrijk. Na nome do ministro plenipotenciário, senhor Calcer Manuel, e também na nome de Casa de Curaçao, me te llama bosso danke para a atenção e gosta de bonita dia aqui. Alsjeblieft, namens Caribe Angels. Nogmaals, Masha, danke voor de aanwezigheid. Dank u. Ja, warm applaus. Dankjewel. En bij deze is de markt officieel geopend. Charlene, feliz início de dia para você. E dia aí, conta para ele. Está yendo tremendo, não tem nada de queja. Mas gente a bola, e gente ainda não está drentando. Está aqui mais um pouquinho. Qual é a reclamação de voluntário? Me mira que estava druk net diferentes stands. Estava sumamente druk, não arranha hopiende. Pero nós de Caribbean Angels, não sabemos exatamente quanto ainda. Começar, nós estamos em 6. Esse foi o começamento. Depois, mas que da cada ronda, me pida coisa não. Depois, nós estamos a quanto nós para recrutar. Bueno, chega no final do dia, pero me quer já por calificar como éxito. Me mira sala daí. É éxito rotundo. Como Yucor Show, Bibana, Holanda. Assim, algo assim que vale a pena. Mas danke na abo como pessoa, como organização também, com nos apoio, me está dando uma de danke de coração. De nada do tour, cos bom, Charlene. Mas danke bem mais.